De trainen van Cambuur-speler Mark de Vries vanwege zijn fotmatten bij de Ljouwte club hebben een soort losmaken. Maar er zijn ook al aanbiedingen van amateurclubs die de spits wel graag gaan willen. Ik wil gewoon voetballen, dat is het gewoon. Alle Cambuur-spelers met een all-in contract, Likos Mark de Vries, krijgen deze week een formele brief dat haar een oorstelling net verlengd wordt. De trainen van de Vries krijgen een soort omtinken in de landelijke media. Zo wie het fragment ook te zien in het populaire tv-programma De Wereld Draait Door. De Vries verneemt dat zijn emotionele reactie een soort indruk maken had. Dat de mensen zeggen dat ze het waarderen, dat ze me steunen. En, ik heb een hele hoop aanbiedingen gehad van een hoop amateurclubs. Dus dat is wel leuk. Ja. En je moet er ook een beetje de humor van inzien, denk ik. Maar het is gewoon mooi dat mensen daar wel zo op reageren. En ook de Cambuur supporters binnen wie is met de Vries. Ze kregen hij een blomke van zijn 400ste wedstrijd onbeheer van een fan. Dus kan hij direct een Twitter-actie op touw zetten om de speler in Ljouwert te houden.